We vliegen. We zitten hoog in de lucht, boven Cappadocië. En als je zo om je heen kijkt, dan zie je meer dan 100 luchtballonnen. Het is werkelijk ja, een fantastisch gezicht. Een beetje onwerkelijk ook. Als je in zo'n luchtballon zit, dan voel je de wind niet. Het was een beetje koud beneden, maar dat is nu helemaal over. En ja, het is eigenlijk alleen maar genieten. Heerlijk. Goedemorgen. Na de veilige landing drinken we traditiegetrouw een glas champagne. Om vervolgens over de geur en kleurrijke lokale markt te kuieren. En dan gauw door naar wat de Turken de liefdesvallei noemen. En ik heb wel een idee hoe ze op die naam zijn gekomen. Die prachtige pilaren, die noemen jullie asperges, hè? Ja, eigenlijk wel. Waarom moet je nou lachen als ik dat vraag? Gewoon. Ja. Je vindt het een vrolijke bijeenkomst. Ja. Nee, maar wat ik zo gek vind, jullie hebben helemaal geen asperges in Turkije. Nee, wel iets die op asperges lijkt. Ja, wat is dat dan? Ik zou dat echt toch anders noemen. Het is wat zou je dan noemen? Een valles. Valles? Ja, dat is ook een beetje. Ja, hè? Ja. Maar we noemen dat gewoon liefdevallei. Ja, de liefdesvallei. Het is hier prachtig in ieder geval. Na nog één blik te hebben geworpen op, vooruit de asperges uit de liefdesvallei, beginnen we aan de laatste wandeling van deze trip door hartje Turkije. Onderweg even een ijsje en dan zetten we koers richting het uitkijkpunt van Görem. En opnieuw worden we niet teleurgesteld. Ja, dit is het laatste panorama. Het panorama van Görem. Dat is werkelijk wonderschoon weer, hè? Zeker. Dat is een van de mooiste uitzichten wat we hier hebben. Ja, en zo is heel Cappadocia eigenlijk. Nou, je heeft het een beetje kunnen zien op de beelden, maar het is hier werkelijk waar ontzettend mooi. En het is ook heel prettig om met een gids rond te reizen, want dan hoor je nog iets van de geschiedenis. En het is ook wel makkelijk. Want jij weet ook waar de goede koffie is, hè? Ja. Kom, we gaan een laatste kopje drinken.